Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Willem de Vries ontvangt alles na de grootste Frieske artiesten in het Woudagamaal. Zij spelen haar een grootste hit en tip in een speciale Frieske Top 100 Oralmeter-uitviering. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Hoi Carla, mooi is de best. Ik vind het hier fantastisch. En nu al, ik ben nog maar net binnen, maar ik vind het nou al fantastisch. We dachten Frieske Top 100 en 100 in Woudagamaal is heel mooi met elkaar te combineren. De locatie is fantastisch. Hoe is het bij jou? Hoe is het hier trokken, wordt nota? Met mij gaat het goed. Ik ben gezond. Dat is ook wel belangrijk om even te benoemen in deze tijd. En daarnaast, er zijn dingen die liggen een beetje op zijn gat. Hè? Dus de optredens zijn er niet, dat vind ik heel jammer, mis ik enorm. Maar daarnaast gaat het lesgeven wel door. Ja, soms is het wat lastig. Dus bij die aan het Kolmer Oproer, dat is een theaterspektakel met een heel soort muzikanten en acteurs. Hoe wie die ervaring voor jou eigenlijk? Ja, dat was voor mij een hele nieuwe ervaring. Hè? Ik had nog nooit iets gedaan met acteren. En toen werd ik daarvoor gevraagd en ik voelde me zo vereerd. En het Kolmer Oproer is echt, dat blijft altijd een hele mooie herinnering. En het was echt fantastisch. En dat ik dan ineens op die manier op de planken sta en ga acteren, dat was voor mij een hele nieuwe ervaring. Maar ja, het smaakt wel naar meer. Ik vond het wel echt heel erg leuk. Hoe het viel komt uit de vaststelling Kolmer Oproer, maar het noemen is eigenlijk een gearworking met de kast. Hoe heb je dat bevallen? Oh, te gek. Ja, en met Nico ook. Hè. Ik heb de tracker is ook opgenomen in de Green Room in Leeuwarden. En ik had met Nico ook al een hele goede band. En natuurlijk, ze hebben geholpen met het schrijven. Dus Sietse heeft de tekst dan gemaakt. Dus het is echt te gek gegaan. Echt, als een warm bad voelde het hele Kolmer Oproer. Wat gaat het nummer eigenlijk over? Ja, hoe het viel. Ja, het is best wel een beladen liedje. Want het gaat over seksueel misbruik. Dus, maar het kan op heel veel thema's wel toepasbaar zijn. Dus als je het nog nooit hebt meegemaakt, dan kun je er ook niet over vertellen. Dus het is voor mensen die iets hebben meegemaakt, het is toch wel een soort van troostnummer. Van, er zijn wel degelijk mensen die ook weten hoe je je voelt. En dat is best wel een heftig onderwerp, maar wel heel fijn dat ik het op deze manier kan vertolken. Zegt u mij, het wordt beter, maar je de tijd. Dus zij denk nou maar onletter, denk maar onletter, bist we blied. Ze is mij wat woest nou, wat wist nou? Ze is mij wat woest nou, wat wist nou? Als het einde toe komt, wist toen niet hoe ik mij viel. Hoe het viel. Als het einde toe komt, wist toen niet, dan is net wie er. Nee, dan is net wie. Wist toen net hoe het viel. Zijst je mij maar teruggaan, altijd teruggaan, recht weer jocht. En als het valt, dan mast het weer opstaan, altijd opstaan en weer terug. Maar hoe kist je samen nou praten, je mij praten? Want jij, dat is draagst wat ik draag, liet ik jij praten. Als het einde toe komt, wist toen niet hoe het viel. Hoe het viel. Als het einde toe komt, wist toen niet, dan is net wie er. Nee, dan is net wie. Wist toen net hoe het viel. Die broodband en u die een spat. Und hast du der bist ohne ein van het spoor in mis kwam.
Als het einde toe komt, is het toch niet hoe ik mij viel. Hoe ik mij viel. Hoe ik mij viel. Als het einde toe komt, wist toch niet, dan is net wie er. Nee, dan is net wie. Wist toch net hoe het viel. Als het einde toe komt, einde toe komt, einde toe komt. Als het einde toe komt, einde toe komt, einde toe komt. Als het einde toe komt, wist toch niet hoe ik mij viel. Prachtig nummer, hoe het viel. Hoe is het voor jou om te zongen trouwens? Een moeilijk nummer, technisch jongen? Technisch gezien, nou die uithalen vind ik wel indrukwekkend, maar dat vind ik zelf heel erg mooi om te doen. Omdat het echt daadwerkelijk, daar kan je gewoon lekker je gevoel in kwijt. Dus het nummer, en natuurlijk omdat ik het met het Kolmer oproeren heb gezongen, moet je toch in een rol duiken en dan ga je het echt beleven. Dus dat vind ik wel heel mooi aan het nummer en dat je er zo kan invoelen. Het is een lekker dramatisch nummer. Ja, daar hou ik van. En Ja. dat zo correct vraag je, want ik heb wel meer dat soort nummers doen. Ja, er waren nog een mooi voorbeeld van. Dat lijkt qua smaak heel dichtbij die. Nou, eigenlijk werden de nummers een beetje voor mij gehouden van, nou, dit zou jij wel kunnen zingen. En toen dacht ik, ja, maar dit is ook eigenlijk wel wat ik wel wil zingen. Dat is ook wel belangrijk. Dus het past echt bij me. We gaan even naar die volgende nummer die staat aan het baan is. Scream om mij. Eigenlijk is het een cover, maar die had wel heel wat naar die eigen hoor zet, had ik het idee. Hè? Ja, dat klopt wel. Ja, het is... het origineel is heel erg in een soort van opera-achtige stijl gebracht. En ik heb toch wel mijn eigen stem, ook niet alleen maar de kopstem, niet alleen maar het opera-gedeelte, maar ook mijn eigen invloeden erin in weten te verwerken. Je hebt hier het nummer aan in een volslijn uitgeklaarde versie spelen met een pianist erbij. Hoe is dat? Want is dat heel moeilijk of juist net om er een heel grote energie juist in te steken? Nou ja, dit is eigenlijk voor het eerst dat ik het op deze manier vertolk. En daarom ben ik ook blij met zo'n pianist als Ruben, dat hij het onwijs goed kan invullen. En dan kun je met z'n tweeën dit heel mooi neerzetten. En dan kun je toch de kracht eruit halen, die je misschien waarvan je denkt, oh dat kan bij een band wel, maar met een duo wordt het lastig. Maar ik denk dat we toch op deze manier een heel mooi plaatje kunnen neerzetten, dat we toch echt wel het nummer goed kunnen neerzetten. Het nummer is een onderdeel van een verfilming eigenlijk van het verhaal van Grutte Pier. Koest dat verhaal een beetje van Grutte Pier? Nou, eerst eigenlijk niet echt. Maar ik heb me een klein beetje erin verdiept. Dat het echt wel onze Friese held is. En dat we heel blij moeten zijn dat hij voor ons gestreden heeft. Voor onze vrijheid van de Friese. En ik heb me wel een beetje in verdiept. En ik weet nu ook dat de zin... Boeterbree. Boeterbree en groene cheese. Maar dat net sinds een keer is Gin op Brug de Fries. Dat hij daar dus vandaan komt. Zodat de Hollanders in ieder geval niet Friesland binnen konden komen. Dus dat... ik heb toch wel een beetje research moeten doen. De Sonne geht unter diese Dei, lädt ihn Tänzen noch mal frei. Het wetter komt nou eens tot rest, mist ook kwijt, die jippelest. Waar in dromen blauw ik altijd stil, van u zijn weesken wil ik graag gaan. De waarheid weet ik aan het eind van tijd, in vol vertrouwen van onze strijd. Ik wees je als de nacht valt, dat ik niet even vast had, want het juiste in mij rint saffier als derde zee. Als de zee nou del giet, en ik heen van uw klif,
Dit verdriet wil ik in mijn het. Nee, altijd mij, ik ben niet het. Wat duizend dier, ken ik vader. Niemand weet wat zilderen badden. In 1345 kwam het jocht. Waar u ze groen in hemelsjocht. Maar nu is alles door en neer. De zinnige doende en is er hier. Ik wees je als de nacht valt, dat ik niet erg best had. Want het juiste in mij, rint saffier als derde zee. Als de zinnen nou del giet, on de kiem van uw klif. Sleep maar, schreeuw maar om mij. Ik wees je als de nacht valt, dat ik niet erg best had. Want het juiste in mij, rint saffier als derde zee. Als de zinnen nou del giet, on de kiem van uw klif. Sleep maar, schreeuw maar om mij. Dit weer de Oral Meter sessie van Carla de Bruyne en Ruben Stolp. Je kunt nog stemmen op de Frieske Top 100 en wat mij onbelangrijk graag moet naar je weekend. De Frieske